de straat hebben allemaal zo'n raar namen. Hè? Veurtje, noem maar op, zoek het allemaal. Nee. Ja, even wennen. Maar ik gewoon niet geërdig. Dat is de hoofdzaak, hè? Leuke muts trouwens. Oh, dank je. Dat is goed voor de koop. Zeker. Hey, fijn weekend hè? Hetzelfde, Hoi. hè? Oh kijk, zo wie dat duk giet, als ze een hoes kiest verbouwen, dan komt er een staakerven of een portacabin of zoiets, komt er te staan. Maar dat koorzaadje met de fiets erop is natuurlijk wel te gek hè. Ja, ik zocht dat ze hier binnen, terwijl Rudy het uiterke op de korrel neemt. Dat ze hier binnen aan het werken worden met een bouwlamp. Oh kijk. Goedemiddag. Goedemiddag. Is de eigenaar ook aanwezig? Ja. Wie is dat? Deze jongeman. Oh, dat bent u? Ja. Een Neerse? Nee. Niet? Ja. Nee, import. Import? Ja. Nou ja, we kwamen net ook al import tegen. Die mevrouw die kwam uit Oetermung. En waar komt het vandaan? Ja, heibloem. Van de heibloem. Ja. Is nogal een projectje dit, of niet? Ja, een beetje. Wanneer is het hoes gekocht? Wat is het nou? 22, 20. 20. April 20. En zo lang ben je ook al bezig? Nee, zo half-half. Half-half. Ja. En de woens in de staakerven? Ja. Hey, van wie is dat leuke uiterke? Ja, Wat ook van mij. Ook van dich? Ja. En door Ries ook mij? Ja, ja. Dat is gewoon... Hoe komt ze erbij om zo gaat te gaan rijden? Nou, dat was eerst een gewone auto. Ja. Maar was corona en ik moest een kinderfeestje voor mijn dochter verzinnen. En toen dacht ik, ach, laat gewoon. Ja. Je auto beschilderd. Met een kinderfeestje. Oh, dus de kinderen hebben de auto zo beschilderd? Ja, de kinderen hebben dat gedaan, ja, ja. En waarom staat er een wielrenfiets op het dak? Ja, dat is mijn hobby. Maar deze is meer voor de show dat ik altijd kan zeggen dat ik met de fiets ben. Dus. Ook als er ergens nog een feestje hier is? Ja, ja, hier is het. Makkelijk hoor. Hey, en hoe is ze dit op het... Ja, hoe is dit op die paard gekomen? Via Facebook. Wij wonen zelf in Neer, al sinds 2006. En we hebben wel altijd zoiets gezocht, maar het kwam toevallig voorbij. En wie is we? Mijn vrouw en ik. Oké. Ja. Is jouw vrouw dan het type om te zeggen, help mijn man eens klusser? Misschien over een paar jaar. Nu nog niet. Dus, ja. Maar jullie zijn met z'n tweetjes? Nee, met z'n vijven. Met z'n vijven? Ja. 3 kindjes? Ja. Of, ja, vandaar ook het kinderfeestje Ja, natuurlijk. precies. Ja. Hoe oud zijn ze? 12, 8 en 3. Ja. En met z'n allen in die staakerven? Ja, ja, ja. En een hond. En hoe lang zitten jullie al in de staakerven? Van 2 mei, 1 mei 2020. God, mijn jaar. Dat valt best mee hoor. Ja? Ja, ja, ja. Iedereen nog steeds happy? Ja, ook nog. Geen blauwe ogen. Oké. Ja, niks gebroken. Men vecht elkaar niet de tent uit. Nee, nee. Maar met z'n vijven, dan zal in zo'n staakerven niet iedereen zijn eigen kamertje hebben. Nee, klopt. Nee. Nee. Wie? Nu slapen de jongens bij elkaar. Oké. Tot sinds eigenlijk eind december, want toen kregen wij corona. Allemaal. Bij die dochter begonnen, dus die hebben we geïsoleerd op de jongste kamer. En zodoende, ja. Ja, want dat wilde ik net vragen. Hoe zou je dat in godsnaam doen als er een coronagevalletje zou zijn? Bij de eerste hebben we het geprobeerd. En dat is best aardig gegaan. Maar ja, die jongste van 3 kun je bijna nergens tussen laten. Dus die schoot daar ook gewoon een kamer op en zo. En dus toen hebben we uiteindelijk hebben de jongste en ik het erna gekregen. En 5 dagen later waren de oudste en mijn vrouw aan de beurt. Maar iedereen heeft het goed doorstaan? Ja. Oké. Ik ben nog wel herstellende, maar het is de eerste dag dat ik weer wat doe. Serieus? Ja, ja, ja. Ja, En uitgerekend op die dag komen wij langs? ja precies. Ja, ja. Maar wanneer heb je het gekregen? 22 december.
Ja, 17 december is de dochter van school teruggekomen met keelpijn. En ja, die is toen positief getest. 5 dagen later begon het bij mij. Werd ik positief getest en de jongste. En 5 dagen later waren de vrouw en de oudste aan de beurt. Nou hoor ik de meest uiteenlopende symptomen Ja. van mensen die corona hebben of hebben gehad. Ja. Wat was het bij jou? Ik ben echt 2 dagen onder zeil geweest. En ik heb nu nog steeds spierpijn en gewoon geen conditie. Dat is echt wel gewoon snel moe. Waar ik normaal 6 tot 8 uur slaap, slaap ik nou makkelijk 12 tot 14. Ja, dat is echt... Maf, hè? Ja, want die mannen dachten vanmorgen ook al, die hebt al gisteravond laat gewerkt, maar nee, ik moest gewoon uitslapen. Ja. Gewoon niks grappigs aan. Nee. Nou ja, nee, als je ziek bent geweest, dan moet je herstellen hè? En dan moet je ook de tijd voor nemen. Hè? Ja, ja. En hoe zit het met werk? Wat doe je voor werk? Een buschauffeur. De lijndienst. Oké. Ja. Ja. Dus, Jongensdroom? nee, niet meteen, maar wel ingerold. Wel altijd leuk gevonden. Ik heb altijd gereden. Ja. Ook op de vrachtwagen? Nee. Niet? Ik ben begonnen bij Defensie, op de tank. En, ja. Goh. Ja. Ook, maar altijd gefascineerd geweest door voertuigen? Dat of zo? wel, ja. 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 Van de fiets tot de scooter tot de auto. Ja, En hoe is dat op de bus? ja leuk. Ja? Ja, ik vind het heel leuk werk. Ja. Ik vind het echt topwerk. Ja. Wat maakt het leuk dan? Nou, ik ben begonnen op een touringcar, dat was wel afwisselend. En, maar toen met de kinderen is dit gewoon ideaal. Je hebt gewoon weet precies waar je aan toe bent. Dus, ja. Je weet precies wat je werktijden zijn? Ja, ja. Nu wel, nu ja. Alleen nu is met corona, met de mondkapjes, dat is verschrikkelijk. Dat is het enige nadeel van nu in de bus. Met de mensen die binnenkomen, dat is wel echt, de contact is wel echt ver te zoeken. Nou ja, ik weet nog dat heel vroeger, toen, ik weet niet hoe oud jij bent, hoe oud ben jij? 37, 37. 38 moet ik zeggen tegenwoordig. Dan had je altijd mensen die gingen vooraan in de bus, bij de chauffeur. Die bestaan nog steeds. Ja? Ja, die bestaan nog steeds. En die praatje maken? Ja, ja, maar nu omdat we zelf die 1,5 meter weer terug in de bus is, mogen ze niet voor in de bus zitten. Okay. Dus ja, dat is ook weer een heel deel weg. Ja. Ja. En heb je een vaste lijn? Nee, dat is niet. allemaal, nee, is verschillend. We hebben gewoon een lijnenpakket en ik zit zelf in regio Venlo. En dan heb je gewoon een lijnenpakket. En ja, die lijnen krijg je, ja, dus elke dienst is anders. En het lijnenpakket in die dienst is ook weer anders. Maar in Neer kom je nooit met de bus? Tegenwoordig wel. Ja? Ja, sinds dit jaar. Sinds de nieuwe dienstregeling komen wij ook weer door Neer. Oh ja, want daar rij je ook bussen natuurlijk van. Ja, van Roermond, Venlo aan deze kant. Ja. Oké. Ja, dus er komt sinds dit jaar weer, sinds de nieuwe dienstregeling is dat weer in elkaar verweven en kom ik weer heel door. En hoe lang heb je op de touringcar gezeten? Ja, een dik jaar maar, niet heel lang. Ja. Daarvoor wel bij hetzelfde bedrijf heel lang op taxi gereden. Dus, ja. Dat is ook een apart métier, hè? Ja, Taxi rijden. Ja. Ik heb dat heel lang geleden ook eens een keer gedaan, in mijn studententijd. Maar dan krijg je ook echt... Ja, zo ben ik ook begonnen, studententijd. En daar doorheen ingerold en blijven doen. Dus, Wat heb je gestudeerd dan? ik studeerde toen na de defensietijd studeerde ik SPW, gehandicaptenzorg. Ja. Goh, je hebt al van alles... Ik ben heel creatief geweest, ja. Van alles gedaan. Ja. Maar je hebt dus nooit in de gehandicapte... Nee, alleen stages gedaan, nog nooit gewerkt, nee. Ik ben zo in het vervoer gerold en daar ben ik blijven hangen. Ja. Ja. Goh. Maar de zorg in willen, dat staat nu niet op het lijstje. Niet meer? Nee, op dit moment niet, nee. Misschien straks weer, maar nee, het staat nu niet heel hoog. Ik heb het nu met werkdruk en met plezier is het nu, ja. En met thuis, ja. Hey, wat is, je zegt nog wel een paar jaar, maar wanneer zouden jullie erin willen? We hadden gehoopt augustus 22, als de oudste naar de middelbare school gaat. Maar dat wordt nog heel hard werken dan, zou ik het zo netjes zeggen. Ja, en wie weet hoe snel je opknapt, hè? Ja, precies. Dat is nog maar de vraag. Maar... lig je er nog uit qua werk? Ja. Ja, want buschauffeur zijn is een hele verantwoordelijkheid. Dus je moet wel natuurlijk ja, precies dat. Daarom, goed zijn om achter het stuur te kunnen kruipen. Ja. Het is misschien niet fysiek het meeste, maar het is mentaal veel eisender dan mensen denken. Ja. Ja, want jij zit constant op de weg, verkeer, toch met een grote bus aan het rond te poetsen. Fietsers denken dat je van plastic bent of van gummi. Ja, dus die kijken nergens naar. Ja. Precies. Ja. Ja. Nou, beterschap. Dank je. Hopelijk knap je snel weer op. Ja. En heel veel succes. En
plezier. Ja, dat vooral. Houd er plezier Ja, in, dat is hè? belangrijk. In het Ja. opknappen Ja. van dit pand. En wat doe je met dat autootje? Ja, rond blijven rijden totdat het niet meer doet. Ja. Ja. Hij is niet te koop. Nee. Oké. Goed. Maar ik kan hem wel een andere auto laten beschilderen, dat is geen probleem. Dus dat kan geregeld worden. Op het volgende kinderfeestje. Ja, precies. Ja, we zullen er eens over denken Ja. als we een nieuwe auto hebben. Ja, precies. Ideaal toch? Hey, bedankt hè. Niks te danken.